We binnen hier op een lemmer met dit prachtige waar, want wij moeten nog iets doen. Wij zullen de Frieske Cultuurprijs 2020 uitreiken. Dat is natuurlijk al bij de najaarsreceptie, maar dat kon het teruggaan terug corona. Daar hebben we iets hartstikke leuks op gevonden en we rennen straks die kant op, want daar werd de winnaar van deze cultuurprijs. En die cultuurprijs is jureerd door Doukje Dauma, Jelle Weselius en Hendrik Boonstra. We zullen die kant op. Nou, goeie. Stoffel Boonstra? Ja? En mijn naam is Luciane Boelsma, wethouder de Frieske Maarden. Ja? Wethouder Fries taalbeleid. Ja? Zoek wel heel even binnenkomen, mooi? Ja, ik steer in een beetje, ja, zo niet vaak. Ja. Een beetje van wat doorgezien, dat wil ik even sjellen. Ja, maar dat is de bedoeling, ik. Oh, ja? Dat is de bedoeling, ik. Maar ik wil even wat sjellen via de laptop, als dat kan. Nou, kom maar in. Ja? Dan kom ik erin. Ga maar zitten, ik wil even wat sjellen. Ja, nou, dat. Ik ben heel benieuwd. Want ik heb geen idee. Werkelijk net. Druk maar op de spatiebalk en dan komt er een filmpje. Nou, dat zijn Lemsters oesters. Mijn naam is juffrouw Braaksma, geschiedenis-lerares. Ik nomineer de heer Stoffel Boonstra voor de Frieske Maarden Cultuurprijs. Hij is belutsen bij verschillende culturele activiteiten en verenigingen in het dorp. Ik zie inzet van het dorpstaal waarderen we. Hij maakt het Lemsters op een humoristische en actuele wijze toegankelijk en zichtbaar. Ik vind dat Stoffel de cultuurprijs verdient, omdat hij zich naast het cabaret en de muziek inzet voor de Lemster cultuur speciaal. En hij zet dit om in het schrijven van liederen, revues, sketches. En hij wil dit delen met anderen. Niet alleen de mensen die het uitvoeren, of die spelen of jongen, maar ook de mensen die in het publiek zitten. Die beleven zoveel plezier erom. Alles schijnt het terug dat Sto met die cultuur bezig is. Dat stellen we op prijs, daarom hebben we die nominaire en we zijn tiger grutsk dat Sto het doen heeft. Nou, ik ben helemaal verbijsterd. Ik ben er emotioneel van. Ja, maar joh, het schitterend. Ja, jeetje, Ja. dat wordt het laatste wat ik verwacht. En we zijn heel blij met iemand die zich zo inzet voor de Frieske taal, maar hier ik het Lemsters, dat jaren wij. Ja. En ik die, de zoveel verschillende facetten van de taal, van de cultuur. Dus het komt eigenlijk zo mooi bij me kwam er. Ja. Dus dik, maar dan ik dik verzinnen. Ja. En ik zoek een applausje voor je, maar die doe ik zelf maar even. Dus van hartelijk mooiske. En daarvoor een prachtig bos bloem, Ja, alsjeblieft. gezellig. Ja, we horen afstand, alsjeblieft. Alsjeblieft, ja. Hey. En daarbij het, voor jou, kijk even de check, alsjeblieft. Waar zit ik nou hier? Ja, Nee, ja. dat is net te geloven alweer. Jeetje, nog daar. Nou, dat zie ik echt alweer net verwacht. Nou, maar dat vind ik wel heel mooi, maar dik verzinnen. Ja. Dat is fantastisch. Ja? Ja, ik vind het prachtig dat ik nominaire ben. En de mensen die dan in het filmpje dat dik doggen. Ja, dat vind ik geweldig. Dat die zo over mij denken en hoe de dingen die ik doe, dat vind ik fantastisch. En daar ben ik ze heel dankbaar voor. Dat ze dat op die manier blikken laten. Dat hier ik eigenlijk net verwachten, maar daar ben ik toch wel heel groot op. Het allereerste versje wat ik schreven heb, dat wie het versje Zuiderzee voor het Chanticoor. Nou, dat versje, dat jongen wij naar, ik loop het in jochentjes 16 jochentjes schreven. Nou, ik had nog dat we een uitvoering van Excelsior hier en dat we daar een sketchje dingen met dit stukje ziet. Dat stukje jongen we nou maar een hele soort plezier. Het wordt zelfs op het Carillon draait. Hier op Lemmer en dat vind ik een van mijn hoogtepunten. En daarnaast denk ik dat de revues en het programma Mijn Blikstender, dat ook zeker een hoogtepunt is.